opinie. Goedenavond, het is maandagavond 9 uur, dus zoals u gewend bent van ons, tijd voor een gloednieuwe aflevering van Opinie. Ik ben Rijn de Gama, van harte welkom. Om de 10 afleveringen houden we dan een compilatieaflevering, waarbij we dus dan de afgelopen 10 afleveringen nagaan en doorheen fietsen. En het aan u tonen, of zeg maar de markante momenten uit die aflevering hoor, halen en dan aan u tonen. Zo ook weer hebben we dus vandaag aflevering 22 van Opinie, waarbij we dan even teruggaan de afgelopen 10 afleveringen, hoe ze waren, waarover we het hadden, wie we hier hadden als gast en alles eromheen. Vanavond in Opinie, aflevering 22, een compilatieaflevering hebben we voor u in elkaar gezet, waarbij we door de afgelopen 10 afleveringen zullen fietsen. We beginnen bij aflevering 12 tot en met, want we gaan hem verdelen in 2 chunks, waarbij we dus de 5 afleveringen om 5 afleveringen maken. Maar we gaan eerst dus aflevering 12 tot en met aflevering 16 voor u belichten, de markante momenten, let wel de markante momenten uit die afleveringen. We beginnen eerst met aflevering 12 tot en met aflevering 16. Daarvan maken we een compilatie voor u en kijkt u even met me mee naar deze aflevering. Vanavond zullen we het hebben over hoe gezond is onze gezondheidszorg. Bijna een beetje tricky hè, om te zeggen. Hoe gezond is onze gezondheidszorg? In vele landen in de wereld is gezondheidszorg een challenge. Niet gewoon een challenge, een big challenge. Ik denk dat we niet ontevreden mogen zijn. Zeker als we vergelijken met andere landen, ook in de regio. Natuurlijk kan het beter. We willen ook dat het beter gaat met onze gezondheidszorg. Maar wat we dus tot nu toe hebben, mogen we niet echt ontevreden zijn. We hebben een regulatie, zeker met betrekking tot medicijnen. En natuurlijk, soms is er een tekort, maar daarover zullen we het later hebben. We hebben een vrij goed systeem. Hier en daar willen we nog iets veranderen. Kijk, want er is een ontwikkeling in de wetenschap, maar ook de mensen ontwikkelen. Mensen willen meer. Mensen eisen ook meer. Mensen gaan ook overal wonen. En dan moet je dus ervoor zorgen dat die gezondheidszorg dus overal bereikbaar is, betaalbaar is en toegankelijk is. Het is altijd een challenge. Maar jij moet als overheid, die zorg moet geven, zekerheid moet geven, moet jij je uitgangspunten goed formuleren. Samen met die bevolking, samen met de mensen. Wat is het wat belangrijk is voor ons? Wat is haalbaar? Wat kunnen we halen met z'n allen? En dan komen we misschien op het terrein van het ministerie, mevrouw Tidon, om het beleid te maken. Waar gaat het om? Fundamentele zaken moeten altijd goed in orde zijn. Moeten we ons zorgen maken? Dat was je vraag. Met onze gezondheid, ja. Moeten we ons zorgen? Zorgen, ik zou ook het woordje zorgen maken niet gebruiken. Maar iedereen die me kent weet dat ik echt niet tevreden ben. Ik ben absoluut niet tevreden. Een heleboel zaken kunnen met de mogelijkheden die we hebben, de middelen die we hebben, veel beter. En u heeft in één adem genoemd zo net, er worden allerlei zaken geroepen. Ja. Er is hier nog dit, die is nog dit, verbandmiddelen, noem maar op. Klopt. Dat is een van de zaken waar ik publiekelijk categorisch heb ontkend dat die dingen gebeuren. Ik heb de mensen uitgedaagd. Mijn kennis hebben met een keer weer tax mij dit. Kom met die voorbeelden. Laat zien. Laat zien met een deskundig rapport. Want er zijn deskundigen dat deze persoon doodgegaan is omdat er geen medicijnen waren. Of omdat dit er aan de hand was. En niemand heeft gereageerd. Ik heb zelf een aantal publieke figuren uitgedaagd voor een debat. Ja. Ze hebben toegezegd en ze hebben daarna nooit meer iets gezegd, want ze zijn nooit op die afspraak gekomen. Wat is de exacte rol van het SZF? Laten we beginnen bij dat van het ministerie. Het ministerie is in de grondwet staat
En ieder heeft recht op gezondheid. Ja? En dat is ook een tweede lid, dat we dus moeten zorgen dat die gezondheidszorg wordt georganiseerd. En in de taken en bevoegdheden van het departement Volksgezondheid is dan dat helemaal uitgewerkt. Hoe wij de zorg moeten organiseren en hoe wij er zorg voor moeten dragen dat we dus iedereen zoveel als mogelijk gezond houden. En voor de mensen die natuurlijk ziek worden, dat we dus ervoor zorgen dat ze dus toegang hebben tot de gezondheidszorg. Dat is in het heel, even in het groot gezegd hoor, maar het is veelomvattend. Dat is dus de rol van het ministerie. Dat is het ministerie, dus wij zetten het beleid uit, gegeven natuurlijk door de regering. Die zegt van luister nou, dokter Hasselaert had het in het begin over visie. Van dit is onze visie, deze kant moeten jullie op. En het ministerie zet dan de beleidslijnen uit die gegeven zijn door de regering. Worden die dan ten uitvoer gebracht met werkarmen. Governmentele werkarmen of stichtingen. En SZF is ook een werkarm van het ministerie. Ons wegennet is eigenlijk nog het traditionele wegennet van Weberg van jaren geleden. Ja. En we proberen dan binnen de huidige structuur te kijken hoe we dat verkeer kunnen inpassen. En natuurlijk heeft het ministerie ook nog de plannen om de infrastructuur uit te breiden. Hoe speelt de politie in op zulke zaken, als dus er een aanpassing gedaan is geworden? Nou, het is zaak dat meestal er een overeenstemming moet plaatsvinden tussen de wegbeheerder en de politie. En dan geven we ook onze adviezen, weet u. Omdat bij de politie het gaat om het juridische, hè. Wij komen in beeld met een deel van de education en daarna de verkeersborden die komen, de regels worden gemaakt en we komen dan in op de naleving van die regels. We noemen het enforcement. Maar het moet een samenwerking zijn tussen de wegbeheerder en de politie. Ik ben blij met deze vraag. Omdat dat vaak leeft binnen de gemeenschap. Dat hij gewoon een ochtend opstaat en zegt van deze, wat vindt u niet meer leuk? Ja. Laat me dit zeggen. Meneer Wip heeft de verantwoordelijkheid als hoofd van de afdeling verkeer. En meneer Wip is verantwoordelijk verschuldigd aan zijn meerdere, de directeur en de minister. Dat betekent dat elke maatregel die wordt genomen door de afdeling verkeer, is naar buiten toe het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie, die dan de goedkeuring te hebben. En die natuurlijk ook zijn beslag te vinden vanuit de leiding van het ministerie. Want mocht het zo zijn dat een situatie leidt tot een chaotische situatie en ongelukken en dat soort zaken, dan heb ik wel een verantwoordelijkheid daartoe. Ja, toch? En ik moet natuurlijk de leiding van het ministerie ook beschermen in deze. In de praktijk werkt het zo. De zaken die worden uitgewerkt. Het komt vanuit de afdeling wegen of vanuit de afdeling verkeer. Omdat de afdeling wegen belast is met het aanleggen van de wegen. En komt het project vanuit de afdeling wegen, dan wordt de afdeling verkeer bij betrokken om de verkeerssituatie te beoordelen en daar commentaar op te geven. En daarnaast zijn er ook zaken die vanuit de afdeling verkeer zelf komen. Bijvoorbeeld de verkeerscirculatie, het aanpassen van de verkeerscirculatie of iets dat met verkeer te maken heeft. Dat wordt besproken, dat wordt voorgelegd, het wordt getoetst en we zitten er eigenlijk, het is niet iets dat je binnen een dag regelt, soms ben je maanden mee bezig. Er zijn momenten waarbij ik soms dagen tot 2-3 uur in de ochtend zit te werken om te kijken hoe we dat uitwerken. En soms kom je niet uit, dan laat je het even liggen, ga je op locatie, je gaat je oriëntatie doen en ik kan de mensen ook meegeven. Wanneer er een probleem wordt geschetst vanuit de gemeenschap, er is filevorming, dan ga ik ook zelf in de file staan, omdat je het ook moet beleven. Je gaat rijden, je gaat kijken, oké, wat is de oorzaak? Waarom heb ik een filevorming? En je moet ook in die file gaan staan om het te beleven. Je kan niet op kantoor zitten zonder dat gevoel bij te hebben. Ja, ja. Dus dat gevoel is belangrijk voor mij. Het plan wordt gemaakt, het wordt uitgetekend. En meneer Jangour, de afdeling verkeer van de politie, die is onze partner in deze. Omdat zij de praktijksituatie ervaren. Wij zitten vaak op kantoor en wij hebben vaak niet de touch met het verkeer direct. De mensen van de afdeling verkeer, MSD,
die zijn dagelijks in het verkeer en die weten precies waar het knelt. De mensen die niet zitten te springen op een verandering, maar graag binnen die zogenaamde comfortzone willen blijven. Van, we zijn het zo gewend, dus laten we het maar zo houden. Ja. Vanuit onze discipline is het belangrijk dat je dan werkt aan een aantal zaken die de progressie van het verkeer, maar ook de ontwikkeling van het verkeer gaan bevorderen. En dat is onze taak. Met betrekking tot de ringweg, het was heel kort, maar desondanks bij het instellen van het E-richting circuit, ik vind dat de weggebruikers zich toch zodanig hebben gedragen dat het heel goed is gegaan, toch? We hebben tijdens de dagen, ik had constant de politie daar op de weg, en er hebben zich geen al zodanige incidenten voorgedaan. Nee, echt niet. Maar om even stil te blijven bij dat gedeelte van de verkeerslichten. We hebben het gehad over gewijzigde verkeerssituaties. Als we zeggen gewijzigde verkeerssituatie of wegsituatie, horen verkeerslichten ook erbij? In bepaalde gevallen wel. In de volksmond heet het verkeerslicht. En technisch praten wij over verkeersregelinstallatie. Verkeersregelinstallatie. Ja, verkeersregelinstallatie. Ja. De lichten, dat zijn eigenlijk de lampen die je boven de weg ziet. Maar de apparatuur die de regeling doet, dat is een computer, dat is de verkeersregelinstallatie. Oh, okay. En daar zit eigenlijk het hart van die installatie. Mensen zeggen vaak, het licht springt te snel op groen. Ik probeer om even in het kort uit te leggen hoe een verkeersregelinstallatie werkt. Ja. Elk kruispunt heeft een aantal fasen. En een fase is een rijrichting. Een simpel kruispunt heeft 4 fasen. En dan kan ik richting 1 rijden, 2, 3, 4, dan heb ik een cyclus. Als alle fasen 1 keer aan de beurt zijn geweest, heb ik een cyclus. Neem ik het kruispunt van Washingtonstraat graag. Want daar komt dan het verkeer van dus de ringweg eigenlijk, toch? Ja, oké, Washingtonstraat, Kwartaalweg, dan heb ik sorteervakken. Ja, toch? Ik heb een sorteervak. Als ik sta in de Washingtonstraat, heb ik een sorteervak waarbij ik rechtdoor kan gaan of linksaf, en linksaf. Ja. En ik heb een sorteervak voor rechtsaf. Rechtsaf, klopt. Ja. Dus die rechtsaf is ook dan weer een aparte fase. En die rechtdoor, linksaf is een aparte fase. Ja. En zo krijg ik meerdere fasen. Die fasen ga ik proberen te combineren. Met de verkeerslichten die we, de verkeersregelinstallatie die we nu hebben aangeschaft, hebben veel meer mogelijkheden. Een van de mogelijkheden is dat je veel meer combinaties kan doen met rijrichtingen. En dat hebben we daar toegepast. Met de bedoeling van het combineren van die verschillende fasen is om in feite die cyclustijd te verkorten. Dus je hebt die fase. Wanneer ik ga combineren, dan kan ik zeggen, oké, die rechtsaffers die rijden samen. En die rechtsaffers die krijgen bijvoorbeeld 15 seconden. Maar bij de inrichting van het verkeers, van de verkeersregelinstallatie, dan hou ik rekening met de hoofdstroom. Wat is mijn hoofdstroom? Waar heb ik de grootste intensiteit? De Washingtonstraat en de Kwartaalweg. Ja, ja. En die moeten dan veel meer tijd krijgen. Als ik kijk naar Kwartaalweg West, het verkeer dat komt van het westelijk deel van de Kwartaalweg richting het centrum, is enorm hoog. Het verkeer dat komt vanuit de Washingtonstraat is enorm hoog. Dus die beschikbare tijd moet ik gaan verdelen over de verschillende fasen. Een verkeersregelinstallatie werkt effectief wanneer de cyclustijd maximaal 120 seconden is. Dat is de complete cyclus. Yes, het complete cyclus. Ja, 120 seconden. Ja, en dat is heel lang, dat is 2 minuten. Dat is heel lang. Uit de cijfers van de Centrale Meldkamer is gebleken dat er nu minder meldingen binnenkomen. Want bij het invoeren van die regeling, dat was per 1 maart. Ja, als ik dat goed 1 maart, ja. Werden we toch plat gebeld. Ik kan me voorstellen, ja, dat toch? Is het begin. Hè? Elke nieuwe regeling heeft tijd nodig. Verandering heeft tijd nodig. Ja. Maar volgens een rapportage van het hoofd van de Centrale Meldkamer loopt het nu wel goed. Ik denk, hij zei iets van 75% tot 85% is afgenomen. Minder meldingen. Ja. En ik denk dat we ook moeten afstemmen met de SURFAM om te kijken hoe het bij hen loopt. Suicide is oorspronkelijk een Latijns woord. Het is
vrij vertaald. In het Nederlands betekent dat zelfmoord. Maar wanneer wij het hebben over suïcide, dan hebben we het vaak genoeg meer over een totaal pakket. Dat is dan de suïcidaliteit. Okay. Waarbij dat dan niet alleen gaat om de dood op zich, maar eigenlijk een totaal pakket. Eigenlijk behoren alle processen die leiden tot de dood, vanaf de gedachten die iemand kan hebben over suïcide, het fantaseren over suïcide, het maken van plannen tot suïcide en ook het daadwerkelijk pogen van suïcide. Dat heel pakket, daarmee wordt dus bedoeld de suïcidaliteit. En als we dan kijken, vanuit uw eigen vakgebied ook, dames, als we kijken naar het probleem op zich dan van suïcide, suïcidaliteit, hebben we een groot probleem in Suriname of kunnen we toch op het gerust tempo werken aan veranderingen in het proces? We hebben een erg groot probleem wat betreft suïcide in Suriname, waarbij we op dit moment kunnen praten van een daadwerkelijk een public health probleem voor wat betreft suïcide in Suriname. En dat is dus gesteld op basis van feiten die verzameld zijn en ook natuurlijk uit onderzoek. Ja. De afgelopen jaren in Suriname, waarbij dus is gebleken dat suïcide in Suriname als zodanig voorkomt, dat we daar behoorlijk veel zorgen om moeten maken. Dr. Poussa heeft daar, zij werkt in het academisch ziekenhuis. Mm. Zij wordt dagelijks mee geconfronteerd. Yes. En de cijfers die er zijn, die zijn alarmerend. Ja. Oké, okay. Uw collega had het net over. Ik zeg uw collega. Ja, het is collega. Zijn jullie ook in hetzelfde ziekenhuis? Nee, okay. Zijn nu op het psychiatrisch centrum. Maar tenminste zijn jullie inderdaad wel collega's als het komt om het oplossen van dit probleem. Zijn het werkelijk de cijfers die leiden tot, hey mensen, ring ding ding, dit is eigenlijk de alarmbel die we moeten luiden ergens? Ja, in principe wel. Als we kijken naar onze Surinaamse bevolking, we hebben een relatief kleine bevolking. Ja. En wat ik in het academisch ziekenhuis zie, op de spoedeisende hulp, dat zijn de mensen die een poging wagen tot het plegen van zelfmoord. Dus dat zijn de suïcidepogers. Als we alleen al naar die populatie kijken, dan zien we dat er gemiddeld 550 mensen per jaar zich aanmelden op de spoedeisende hulp van het academisch ziekenhuis, die een poging gewaagd hebben tot zelfmoord. Oké. Okay. En dokter Kromoridjo had het daarnet over, het is een groot probleem in Suriname, dat is daadwerkelijk zo. Mm-hmm. En het is een probleem van public health formaat. Mm-hmm. Niet alleen in Suriname, eigenlijk heeft de hele wereld te kampen met een suïcideprobleem. Ja. Als we kijken naar wereldcijfers, cijfers die geproduceerd zijn door de WHO en de Pan American Health Organization, de PAHO, die geven aan dat er dus per jaar 800.000 mensen sterven ten gevolge van suïcide, ten gevolge van zelfmoord. Hmm. En dat is niet klein. En Suriname is geen eiland. Yeah. We horen ook bij de rest van de wereld. We zien dat ook in Suriname. Nou, de meest voorkomende methode die men toepast om zelfmoord te plegen in onze situatie in Suriname, is op dit moment staat het gebruik van pesticiden, waaronder gramoxoon, op nummer 1. Okay. Dat zien we ook aan de cijfers, de aanmelders op de spoedeisende hulp. Het gebruik van pesticiden, gramoxoon, staat op nummer 1. Verder zien we ook mensen die proberen zich te verhangen, of die zich daadwerkelijk verhangen. Inname van allerlei cocktailtjes van medicamenten en dat soort dingen, dat gebeurt ook. En ook het gebruik van vuistvuurwapens. Ja. Maar op nummer 1 staat het gebruik van pesticiden, wat ook niet vreemd is, gezien Suriname behoort tot de klasse van de low- en middle-income countries. Ja. En wetenschappelijk onderzoek in de rest van de wereld heeft ook uitgewezen dat in deze categorie landen het gebruik van pesticiden nummer 1 is. Ja. Dus dat is ook met wetenschappelijk onderzoek bewezen, dat als je restrictie hebt tot de middelen waarmee men zelfmoord pleegt, dat het aantal afneemt. Daarbij is dus misschien ook op aan te merken dat het goed is om de restrictie niet zeg maar toe te passen alleen op klein niveau, op landbouwersniveau, maar ook op hoger niveau. Yes. En dan denk ik dus met name aan de beschikbaarheid van de middelen in de winkels. Tegenwoordig kunnen we in een winkel binnenstappen en we
pakken een flesje. Ja. Ja. Zonder bijvoorbeeld enige verantwoording te hoeven af te leggen. De restrictie op verkoop. Juist. Mm. Er zijn landen in de wereld waar het gebruik van gramoxoon bij wet verboden is. Het mag niet eens het land binnengehaald worden. Ja. Omdat die landen al lang hebben gezien van dit ding wordt eerder gebruikt als middel tot... om dood te gaan, om zelfmoord te plegen, dan als middel in de landbouw. In de landbouw. En er zijn andere middelen die je ook in de landbouw kan gebruiken, die ook effectief werken en minder schadelijk zijn. Er is niet bepaald één reden aan te wijzen welke kan leiden tot suïcide. Okay. Suïcide is, zoals dokter Poussa eerder zei, een heel complex fenomeen. Dat komt niet van de een op de andere dag. Mm-hmm. Daar liggen er meerdere factoren en oorzaken ten grondslag. Dat is dus dan onze taak. We hebben bijvoorbeeld met het Academisch Ziekenhuis Paramaribo een samenwerking. Dat is zeker ook goed om aan te merken dat elke poger die daar binnenkomt eerst ook gezien wordt door een psychiater. Ja. Waarbij dus belangrijk is om te kunnen weten wat de reden namelijk is geweest dat zo iemand er ook toe over is gegaan tot het plegen of tot het pogen van zelfmoord. Okay. Er zijn meerdere oorzaken. Okay. Er is niet bepaalde één oorzaak. Die oorzaken kunnen we zeg maar onderverdelen in drie grote groepen. Okay. Waarbij één groep bijvoorbeeld is de omgeving, de sociale factoren van zo iemand. Die van invloed kunnen zijn. En dan denk ik met name aan bijvoorbeeld de financiële situatie van iemand. Het hebben van familie die als steun kan dienen. De mate van zelfredzaamheid bijvoorbeeld kan als tweede factor. Dat zijn dan de psychische factoren. De mate waarop iemand om kan gaan met zeg maar tegenslag. De zelfredzaamheid, zelfbeeld welke iemand heeft. En als derde belangrijke groep als oorzaak kunnen we benoemen de biologische factoren, welke vaak genoeg een beetje wordt vergeten, waarbij dus met name wordt gedacht aan het erfelijkheidsfactor. Ja, en als ik denk aan suïcide, dan kunnen we dus bijvoorbeeld zeggen dat als iemand een familielid, een eerste graads familielid heeft die eerder suïcide heeft gepleegd, een moeder of een vader, ja, dus dat die persoon ook een verhoogde kans heeft op het zelf te overgaan tot suïcide. Okay. Maar is er een speciale rol of een bepaalde bijdrage voor die omgeving om ervoor te zorgen dat die poging niet wordt gedaan? Zeker. Ik zeg altijd, suïcide... Er bestaat preventie tegen suïcide. Het is namelijk bekend wat allemaal de risicofactoren zijn. Welke factoren kunnen leiden tot een verhoogde kans op het plegen van suïcide. En als we aandacht hebben voor die factoren, dan kunnen we best wel de suïcidecijfers omlaag brengen. Eén factor is, u zegt, de omgeving, zeker. Ja. En dan denk ik met name bijvoorbeeld al in de buurt, in de omgeving... buurtorganisaties, die kunnen een hele belangrijke rol innemen op verschillende niveaus. Mm-hmm. In het identificeren, de awareness rondom suïcide, maar ook bijvoorbeeld een belangrijke rol spelen in de zelfredzaamheid van zo iemand. En dat begint dan al bij heel kleins af, bij de kinderen, toch? In de opvoeding van de kinderen, werken aan de zelfversterking, de zelfredzaamheid, hoe ga je om met bepaalde tegenslagen, dat dat allemaal versterkt wordt. Ik denk met name ook aan de scholen, welke ook zeker een hele goede omgeving is, om daar goed aandacht aan te kunnen schenken en we samen dus kunnen werken aan versterking, zeg maar, in de preventie van suïcide. En dat is zeg maar dan maar twee voorbeelden hoor. Mm-hmm. En zo kunnen we dus verder gaan. Okay. En dat is dus zo vanwege de complexiteit. Mm-hmm. Toch? Als we kijken naar bijvoorbeeld de biologie, de erfelijkheid of de aanwezigheid van ziektes, dan zien we bijvoorbeeld ook dat een groot deel van de plegers, van de mensen die suïcide hebben gepoogd of die daadwerkelijk dood zijn gegaan aan suïcide, dat zij bijvoorbeeld hebben geleden aan een psychiatrische aandoening. Daar zou dus bijvoorbeeld ook meer aandacht aan besteed moeten worden. Ja. Want als je nou weet van er is sprake van een bepaalde aandoening,
dan gaan we ertoe over de behandeling van die aandoening en daarmee heb je dan ook gelijk het risico op suïcide verlaagd. Dus de zorg ervoor moet optimaal zijn, tijdens en ook erna, om uiteindelijk te kunnen spreken van een gezonde samenleving. Het is belangrijk dat als je zwanger bent, je weet waarop je moet letten, hoe je moet voeden, als je eventueel ziektes hebt, hoe je dan omgaat met die zwangerschap terwijl je misschien een chronische ziekte hebt. Dus vandaar dat die zorg rondom het zwanger worden, het zwanger zijn, optimaal moet zijn. En in principe moet je met die zorg beginnen al op het moment waaraan je eraan denkt om een kind te krijgen. Op het moment dat je eraan denkt om een kind te krijgen. Want ik zou denken dat de zorg begint bij de zwangerschap, toch? Dus het moment dat, de vrouw zwanger is, dan begint toch daar die zorg. Hoe begint de zorg voor de zwangerschap? Al daarvoor moet je weten, hoe gezond ben ik? Ben ik in staat om zwanger te raken? Zijn er zaken waar ik op moet letten? Dat wil zeggen, wij hebben een slogan. Im city skin fos ikiswam team. Men denkt dat de zorg voor een baby start wanneer de baby geboren is. Maar dat is niet zo. En de zorg start ook niet wanneer de zwangerschapstest positief is en de vrouw voor de eerste zwangerschapscontrole bij de huisarts, verloskundige of gynaecoloog is. Nee. De zorg voor een baby start al bij min 10 maanden, om het zo te noemen, of zelfs langer, of zelfs periode al bij de gedachte dat je een kind wilt hebben. Start die investering al in een gezonde zwangerschap en een gunstige geboorteuitkomst te hebben en dus een gezonde baby. Mevrouw Griselda haalde het net al, als een moeder overgewicht heeft, een vrouw met overgewicht, voordat ze zwanger wordt en tijdens de zwangerschap, dat neemt extra risico's mee. Zowel voor haar als voor de ongeboren baby. Als je middels interventies, overgewicht en obesitas kunt terugdringen, haal je dat risico weg. Je investeert in een gezonde zwangerschap en in een gunstige geboorteuitkomst. Als er geen complicaties zijn opgetreden, dan kan die mevrouw al de volgende dag naar huis. Minimaal 3 dagen, maximaal 5 dagen. Als het bijvoorbeeld een bevalling is geweest waarbij er kunstmatig is ingegrepen middels een keizersnee, dan is observatie langer gewenst. Dan kan het hooguit 3 tot 5 dagen duren, afhankelijk van het verloop. Maar als alles goed is gegaan, dan kan het al de volgende dag. Prenataal wil zeggen, dat is de zorg die je biedt aan zwangere vrouwen. Dat is verloskundige zorg en dat is wanneer de vrouw al zwanger is. Maar mensen met een kinderwens, juist, daar heb je preconceptiezorg voor. Het woord zegt er al, het is de zorg voor de conceptie, voor de bevruchting. Ja, ja. En Perisuur heeft het preconceptiespreekuur geïntroduceerd in Suriname, waar mannen en vrouwen voor advisering en langs kunnen en voorlichting op het spreekuur. En dan wordt door een arts of een verloskundige een structurele vragenlijst afgenomen. Zitten 1,5 uur samen, komen een heleboel zaken aan orde. Heel simpel, de leeftijd, hoeveel kinderen heeft ze eerder gehad, of is ze nog nooit eerder zwanger geweest, leefstijlfactoren, rookt de mevrouw, wordt ze misschien blootgesteld aan factoren, ook op het werk, die eventueel schadelijk kunnen zijn, zowel voor haar als haar partner, als het nog ongeboren kind. Maar ook een familieanamnese, zijn er bepaalde aandoeningen die in de familie voorkomen, zoals diabetes, hypertensie. Heeft de vrouw zelf diabetes of hypertensie? Gebruikt ze medicatie daarvoor? Want medicatie moet dan heel goed ingesteld worden, want over het algemeen is bekend dat medicatie, het wordt gebruikt om iets te behandelen, maar er zijn ook neveneffecten, er zijn bijwerkingen. Ja, ja. Zo is uit wetenschappelijk onderzoek gebleken dat vrouwen die medicatie gebruiken tegen hypertensie en diabetes een verhoogde kans hebben op een kind met
aangeboren afwijkingen van het hart- en vaatstelsel of het centraal zenuwstelsel. Dus die medicatie moet goed ingesteld worden. Zijn er bijvoorbeeld aangeboren afwijkingen die in de familie voorkomen? Dan moet je ook extra alert zijn. Is de vrouw wat ouder? Dan kunnen daar ook extra risico's zijn. Ja. En zo wordt een hele lijst van indicatoren met een man, een vrouw, met name de vrouw hier, maar ook haar partner is heel belangrijk, wordt op een structurele wijze doorgenomen. En dan wordt er een soort risico-inschatting gemaakt. Oh, mevrouw, als u overgewicht heeft, dan kunnen de risico's zijn voor u, uw baby. Hoe kunnen we dat risico verkleinen? Want dat hoort ook bij het proces dus. Dat hoort bij het proces. Dat is waarin we dus in het programma Samen Zwanger, waar we de mensen op voorbereiden en mee helpen om te weten hoe ze met de baby om moeten gaan, hoe ze met zichzelf om moeten gaan, wat ze allemaal moeten doen. Vroeger was het zo dat als je bevallen was, automatisch de baby aan de borst en nothing else. Ja. Maar de samenleving is steeds moderner, modernere flessen, flesvoeding en allerlei dingen die in principe toch wel niet het beste zijn voor moeder en kind. En daar ondersteunen we de moeders in om ze te helpen. Zodanig dat als pa en ma naar huis gaan, dat ze het toch wel aankunnen, weten hoe ze de baby moeten baden. En komt het ziekenhuis misschien ergens ook in? Dus in sommige gevallen, kijk, vandaag aan de dag bij wijze van spreken hebben de mensen het druk. Dus oma misschien zelf heeft het ook druk en alle andere mensen eromheen. Is er een manier, dus zeg maar, ik weet niet, vanuit Stichting Perisuur misschien, door interventies naar de ziekenhuizen toe. Is er een mogelijkheid in Suriname voor ook de zorg nadat mama en baby naar huis gaan? Nou, vanuit de ziekenhuizen? Nou, we hebben, het is dus de zogenaamde kraamverzorging. Er zijn wel thuiszorgorganisaties die kraamzorg kunnen bieden, maar er hangt een prijskaartje aan en niet ieder kan het zich permitteren. Mm. Dus vanuit Samenzwanger, vanuit Perisuur en de interventie Samenzwanger, leren we de moeders, de koppels, hoe ze dat moeten doen. Er is een speciale sessie waarbij babyverzorging aan de orde komt. En dan leren we ze vanaf het begin waar je op moet letten, wat je moet doen, wat heb je nodig om die baby te verzorgen. Waar zou je niet zorgen over moeten maken als je bepaalde dingen ziet. Een bepaald ding waar mensen, moeders zich vaak zorgen over maken is van, zuster, ik denk dat mijn baby diarree heeft. Elke ochtend als ik dat kind baat, zie ik water, een spuitbroekje en ik weet zeker dat het diarree is. En dan leren we ze dat het geen diarree is, maar dat zo de ontlasting van een baby eruit ziet die uitsluitend borstvoeding krijgt. Ja, ik zeg het vaak, je hebt jezelf verraden, want daarmee vertel je dat je uitsluitend borstvoeding geeft. Dus zo ondersteunen we de moeders. Hoeveel baby's worden er gemiddeld jaarlijks geboren? Hebben jullie die informatie? Ja, jaarlijks worden er ongeveer 10.000 Surinaamse babytjes geboren. 10.000? 10.000, dat is mooi nieuws. Ongeveer 85% van die baby's worden in de ziekenhuizen geboren, 15% in de eerste lijns instellingen. Dus en wat zijn de eerste lijns? Regionale gezondheidsdienst of de medische zending. In dat het is 15%? 15%. En de overige 85% is normaal in de ziekenhuizen? Ja, en je kunt gewoon zeggen, omdat in het streekziekenhuis Nikeri 1 bevalling per dag plaatsvindt, gemiddeld, zijn de meeste bevallingen toch in de 4 ziekenhuizen in Paramaribo. Ja, ja. En dat is prachtig en dat is goed nieuws. Hoe zit het met de samenwerking tussen bijvoorbeeld de Stichting Perisuur en überhaupt een ziekenhuis? Is het zo dat de stichting gaat naar een ziekenhuis om te zeggen, jongens, mag ik helpen? Of hoe zit dat precies in elkaar voor Stichting Perisuur? Ja, de samenwerking. We hebben hele goede samenwerking. Misschien is het ook goed. U noemde net ook projecten. Perisuur heeft verschillende projecten uitgevoerd. En een van de projecten wat heeft geleid tot het ontwikkelen en implementeren van de interventies is een samenwerkingsverband geweest tussen 3 Surinaamse ziekenhuizen, het Diaconessenhuis, het Sint Vincentius Ziekenhuis en het Slans Hospitaal en 3 Nederlandse organisaties. TNO Nederland, dat is een onderzoeksinstituut die probeert door maatschappelijke interventies de zorg te verbeteren. En het Leids Universitair Medisch Centrum en de Beroepsorganisatie voor Verloskundigen in Nederland. Ja. Deze 6 organisaties hebben samen deze interventies
ontwikkeld en succesvol geïmplementeerd in Suriname. Dus zo is, en die samenwerking duurt voort, ondanks het project is afgerond. Omdat we, ook mede dankzij trekkers als Griselda, die van wie samenzwanger de baby is, om het zo te zeggen, zich voortzetten voor de goede, voor de samenleving. Ja. De dieren in het wild, wat u zegt, die in het tropisch regenwoud wonen. En je hebt eigenlijk de dieren die in, min of meer in gevangenschap leven, of in ieder geval met ons mensen leven. En daar is het onderscheid in huisdieren, zoals honden, poezen, soms konijnen, vogels. Maar je hebt ook de zogenaamde productiedieren. Hè, dus zoals kippen, koeien, dat is ook weer, dat is een aparte categorie, no? De productiedieren. Ja. Dat is weer een hele aparte categorie. In principe wel. Ze vallen niet specifiek onder huisdieren. Ja, omdat ze eigenlijk echt worden gehouden om uiteindelijk voor de consumptie te dienen. Ja, ja. Dus dat is bijvoorbeeld weer een onderverdeling als je het hebt over de niet-wilde dieren van Suriname. Dus als ik een kip thuis heb, zoals de mensen zeggen, de huiskip. Dus als ik mijn kippen thuis kweek, maar omdat ik ze thuis kweek om... Ja, misschien niet echt te slachten, maar voor de eieren misschien. Dan mag ik dus mijn kip dan geen huisdier noemen. Is mijn kip geen huisdier? Ja, dan als je een paar kippen hebt of één kip hebt, dan valt het wel onder de noemer huisdier. Dat zien we wel als een huisdier. En toevallig eet u dan soms een eitje wat het huisdier legt. Ja. Maar vaak ook niet. Ja, vaak heb je het gewoon rondlopen omdat het leuk is om een ossevoorroute te hebben. Ja. Of heeft iemand één of twee geitjes, omdat het leuk is om geitjes te zetten op verschillende plekjes om te eten, gras te eten en de boel bij te houden en niet om ze op te eten. Ja, ja. Dus het enige is wat Mariska bedoelde is dat we maken wel een onderscheid tussen de gezelschapsdieren, huisdieren. Dat zijn meestal toch honden, katten, konijntjes, cavia's, vogeltjes, zangvogels, etc. En de productiedieren. Mag ik gewoon als mens doen met een dier, welk dier dan ook, gewoon wat ik wil, meneer Roy? Nee, dus gewoon, ik pak maar een dier ergens en ik doe wat ik wil, ik maak het tot een huis. Nee, zo natuurlijk niet. De jachtwet reguleert dat. Toch? De jachtwet reguleert eigenlijk het gebruik van de dieren. Waarbij je dus kan hebben dus dat een deel van de dieren in het wildleven van de dieren is gecategoriseerd als jachtwild. Die men, waarop men jaagt voor het wild, voor het vlees. En de andere categorie is dus dat van de kooidiersoorten. En die worden dus als pet gebruikt. En het aantal is dan ook specifiek genoemd bij wet. Van bepaalde soorten, bijvoorbeeld papegaaiachtige, is heel populair dat mensen ze als pet willen kweken. En dus dat gaat dus niet zomaar. Er zijn heel wat dieren die in het wild voorkomen, zoals mevrouw Mariska zei. Maar het is gecategoriseerd. Mm-hmm. Dus voor een bepaald dier dat specifiek genoemd is, als het valt onder die categorie van kooidiersoorten, dan zou iemand zo'n dier mogen vangen, levend, en als pet kunnen houden. Ja, ja. De praktijk echter wijst uit dat vaak... De Medusa, de Mawani. Nee, in het begin het heel leuk is. Toch? Vooral gaat het om jonge dieren. Maar naarmate de dieren langer in gevangenschap worden gehouden, dan zie je dus dat de dieren ook niet lang maken. En vaak worden ze tot een last. Bijvoorbeeld bij apen bijvoorbeeld. Ja, ja, ja. Toch? Dat op een gegeven moment de dieren een last worden. Voor de omgeving. Voor de omgeving, maar ook voor de mensen zelf, omdat ze niet meer handelbaar zijn. Mm-hmm. Zolang ze klein zijn, is het leuk en schattig. Is het leuk, schattig. Ja, ja. Maar als ze groter worden, dan komen ook bepaalde instincten weer naar boven. Ja, ja. En dan krijg je problemen. Mm-hmm. En dan gaan we even in ruk door. We hebben een aantal beschermde diersoorten in Suriname. Hè? Even bij de jachtwet te blijven. En dat is ook weer een ander probleem waarbij de mensen... Dus dat is het gedeelte van het nemen en doen, maar in de vorm van verzorgen. Of zorgen, verzorgen. Maar de andere kant op ook weer, om eventjes weer bij de jachtwet te blijven. Hoe ligt het met dat stukje van het... doodschieten om, ja, dus om te eten of om te nuttigen. Ja, toch? Hoe zit het met dat gedeelte? We hebben een aantal beschermde diersoorten. Ja. Dus de situatie is zo. Dus dat in het wild leven die dieren worden eigenlijk door de overheid ook gezien als een natuurlijke hulpbronnen. Als een renewable
natuurlijke hulpbron. Zolang we dus op een duurzame wijze gebruik maken van deze dieren, en daarvoor is de jachtwet, die dus dat reguleert, alle in het wild levende dieren worden gecategoriseerd in een aantal categorieën. De grootste is dus de beschermde diersoorten. Tweede categorie is jachtwild. Dat zijn dus dieren waarop gejaagd wordt voor het wild, om te eten. Kooidiersoorten, die men houdt als pet, zangvogeltjes, papegaaiachtige. En dan een vierde categorie, overwegend schadelijke diersoorten, die in, op bepaalde momenten schade kunnen brengen aan agrarische gebieden waar men aan landbouw doet. Dus die categorie is er, de gebruik is er. Er moet wel ervoor gezorgd dat men duurzaam ervan gebruik maakt. Dus het is mogelijk, de mens heeft jaren ook gebruik gemaakt van de dieren om te eten, tot men is overgegaan tot domesticeren van de dieren, koeien voor gebruik. Mm-hmm. Ja. En er is ook eigenlijk een verschil, een stukje livelihood van mensen die in het binnenland wonen, die voor hun eiwitvoorziening afhankelijk zijn van de dieren die ze in het wild doden. Dus, om als voedsel te gebruiken. Dus eigenlijk redenen genoeg om deze dieren te beschermen. Want de dierenbescherming die is dus zeker de laatste. In 2009 zijn we begonnen met een pilotproject, sterilisatieproject. Dus dit jaar hebben we ons 10e grote jaarlijkse sterilisatieproject gehad aan dierenbescherming. En we focussen dus heel erg op steriliseer je dier. Een nestje. Ik snap dat mensen puppies en kittens leuk vinden, maar aldoor puppies en aldoor kittens veroorzaakt veel dierenleed. Want als je ze ergens gaat gooien, doe je die dieren heel veel onrecht aan. Ja. Maar voor het moederdier is het ook niet goed. 2 keer per jaar een nest krijgen is helemaal niet goed voor het lichaam van een moederdier. En hetzelfde geldt voor die kat die 4 keer per jaar een nestje kan krijgen, net zo min. Dus kan je ergens terecht? Ja, tijdens de sterilisatieprojecten kunnen mensen die eigenaar zijn van een hond of een kat, want we steriliseren geen andere dieren dan die twee, terecht bij de dierenbescherming. Maar er zijn ook zusterorganisaties die sterilisatieprojecten organiseren. En tegen een heel laag tarief, omdat het zwaar gesubsidieerde projecten zijn. Er worden middelen gedoneerd door bedrijven, er worden fondsen gedoneerd door bedrijven. Dierenartsen staan zonder dat ze daar geld voor vragen te opereren. Mm. Dus op die manier kunnen we de kosten heel laag houden. Want ik kreeg op de poli wel eens van, ja, waarom vragen jullie zoveel terwijl het maar zoveel kost bij de dierenbescherming? Het is altijd even leuk om even weer terug te gaan. Maar het kan ook zijn dat u ze had gemist en dat u toch wel dan een beeld heeft van wat er is gebeurd in de afgelopen afleveringen van Opinie. We gaan nu naar het tweede gedeelte, want ik zei al, we gaan hem verdelen in twee delen. Dus we gaan nu naar het tweede gedeelte en dat is dus aflevering 17 tot aflevering 21. Ja, want in het eerste gedeelte hebben we gehad aflevering 12 tot 16. Dus nu gaan we voor u een compilatie maken van 17 tot aflevering 21. Kijkt u ook naar dit tweede gedeelte met me mee. De Duitse vertaling van ambassadeur is een hele mooie. De Duitsers zeggen dat is de boodschapper. Hij is de boodschapper. Hij is een belangrijke boodschapper om de boodschap van zijn land, van zijn regering bijvoorbeeld, over te brengen naar de regering van een ander land. Dat is een van de belangrijke dingen die hij doet. Hoe verpakt hij de boodschap? Hoe komt hij dat brengen en op welke manier gaat dat naar voren? Maar natuurlijk heeft hij andere taken. De taken om te zorgen voor het goede contact tussen de staten. En contact om te zorgen voor de wijzen daar, om te zorgen voor zijn onderdanen of zijn citizens die daar in dat land vertoeven waar hij is. Als hij een gevestigd ambassadeur is die ter plaatse woont. En zo, maar vooral het onderhouden van contacten. Hij kijkt ook uit naar de wijze waarop hij de bilaterale relatie inhoud kan geven. Door bijvoorbeeld te kijken, wij hebben bijvoorbeeld in Suriname een ontwikkelingsplan op dit moment, 2017-2021. En dan kijken we daarna, hoe kunnen wij dat ontwikkelingsplan, die nationale doelstellingen die wij hebben, hoe kunnen we die omzetten in ons buitenlands beleid?
hoe kunnen de mensen in het buitenland in partnerschap ons helpen om dat te ontwikkelen? Dat is onder andere een van de belangrijke dingen van de ambassadeur. In de ontwikkelingsvisie moet hij een grote bijdrage leveren. Welk belang hebben landen eigenlijk aan het aangaan van zulke bilaterale relaties? Waarom zouden landen relaties moeten aangaan? Ik gaf daar net al een voorbeeld van. Wanneer je bilaterale relaties aangaat, dan kijk je ook naar wat voor voordeel heb ik daaraan. Je begint te kijken, want Suriname is voor jou belangrijk. Je moet zoeken naar het voordeel voor Suriname. En de andere kant zoekt natuurlijk ook naar het voordeel voor hem of haar. Dus de bilaterale relatie, die ga je aan om vriendschappen te sluiten, om samenwerkingsovereenkomsten daaruit te halen. Samenwerkingsovereenkomsten die je kunnen helpen in ons geval om de ontwikkeling op duurzame basis gestalte te gaan geven. En je kan elkaar ook steunen op internationale fora, waar het gaat om verkiezing van mensen, van kandidaten en dat soort situaties. Maar in ieder geval gaat het erom, hoe zet je deze bilaterale relatie om, in een voordelige situatie voor jou en natuurlijk ook voordelen voor de ander. Want als beide geen voordeel hebben, dan komt er niks van terecht. Ja. En voor ambassadeur Kumar, what are the main remarkable diplomatic bonds that you have realized during your stay here in Suriname, for so far? If you can allow me to say that it has actually been historical and very remarkable. All the entire gamut of bilateral and multilateral relationship with Suriname has really been very, not only satisfactory, but as I mentioned, kind of historic. We have moved on many bilateral cooperation proposals during my tenure here, which includes the ingredients of diplomacy, like, you know, people-to-people contact making, our assistance, capacity building, development partnership, and our cooperation in the multilateral fora. Everywhere we have been very positive and have been cooperating with each other. And you can say, our sixth joint commission meeting took place during my tenure last year in April. Our Minister for State for External Affairs was here, and we had very wide-ranging talks on bilateral cooperations. And in fact, in a kind of time-bound manner, we are moving on those bilateral cooperation proposals. And now this visit of our president, which will happen next month, is also a product of what has been building up in two and a half years. And Suriname being a very, very important partner for us from diaspora relationship angle as well. So we have taken some well-established initiatives to better conclusions. And the new ones we have introduced, we had recently sent 9 member parliaments of Suriname to India. We had sent a professor from here for our diaspora conference. He was a guest of honor. Which professor? What's his name? Professor Moritz Hassan Khan. Hassan Khan, yes. He went to India last year. Then Dr. Dev Sharman, he was there in our PVD conference. I will come to Vice President Ashwin Adhin's visit because that is actually the landmark of our relationship. Yes. And as I said, so these are the initiatives we have taken and many more initiatives. Recently, Member Parliament Riyad Noor Mohammed was in Brazil to speak on India-Latin America conclave. So Suriname has found a kind of a prominence during my tenure here, which I am very satisfied with. And of course, the most important part has been receiving Vice President Ashwin Adhin in India three times in 2 years. So Ambassador Highfied, a very experienced diplomat, will agree with me. These are, for any ambassador, these are actually,
highlights in the career of a diplomat. So we can... Het is het hoogste diplomatieke niveau dat je gaat hebben natuurlijk, wanneer twee presidenten elkaar gaan ontmoeten. Het is het hoogste niveau van de bilaterale relatie, waarbij gesproken zal worden over alle vormen van samenwerking die er bestaan. En kijken op welke manier die verder uitgediept kunnen worden. Er zijn specifieke punten natuurlijk. We praten ook bijvoorbeeld over een credit line die India voor ons heeft. Waar we bijvoorbeeld de EBS gaan financieren. Dat gaat India doen. Dat is een credit line geloof ik van in de $30 miljoen. Ja, ja. Er zijn andere kredieten die oplopen tot misschien $50 miljoen. Waar Suriname direct voordeel aan zal hebben. Ja, zachte leningen, weet je wel. Dus... die voordelen zijn er. En die zijn al lang besproken. We hebben helikopters uit India gehad, de Chetak-helikopters. Daar komt een speciale onderhoudsovereenkomst mee. Dus er zijn echt tastbare dingen die zijn gebeurd in al die jaren. Ja. Begrijpt u? En daar gaan we verder op door. Nu gaan we verder kijken om een nieuwe dimensie te geven aan de relatie. En dat is belangrijk, dat de twee presidenten elkaar ontmoeten en daarover praten en tot besluiten komen. What would you mark as the most important? You know, there are a lot of things the president would talk about, but what do you find as ambassador just a little bit more important? One of the most important things. The most important thing, I mean, immediate, when you talk immediate. About... Immediate. Yeah, immediate benefits to both the countries is that the development assistance partnership, including the line of credit for the projects under International Solar Agreement, which government of Suriname has ratified. So these, to me, are those immediate things which will translate into some kind of benefit to Suriname from this visit. Yeah. Mm-hmm. Please explain for me what do you mean by the two countries gave themselves a roadmap? What is that, a roadmap? The roadmap, in diplomatic jargon, is when you plan diplomatic cooperation for the years to come. So I, you know, sometimes I use this phrase that diplomacy is a game of patience. Yeah. So you plan, and then you execute. The things happen. It's not immediate give and take, because in international relations, very different, very diverse kind of relationship which is beneficial to the humanity, as I mentioned, starting from the national interest. So national interest of the two countries are served. And then broadly, the interest of the humanity. And it is our responsibility now that you see every sixth human that walks this earth is Indian. Yeah. So our responsibility in that share is quite big for regional cooperation, cooperation in our neighborhood, cooperation in distant places. So geographically, Latin America is distant, but historically, Suriname, Trinidad, Guyana, this region is very, very close to India. So they are very high on importance in our diaspora relationship. Maar is het gebruikelijk dat landen in zo'n bilaterale een relatie, dat ze een roadmap aan elkaar geven? Men praten over roadmap altijd, wel. Ja. Okay. Een roadmap voor de ontwikkeling van de relatie. Ja. Wat gaan we volgend jaar doen? Wat gaan we voor 2 jaar doen? Wat komt dan aan de beurt, weet je wel? Dat is dus een planning die we hebben. Dat is een roadmap in de diplomatieke taal genoemd eigenlijk. Suriname volgt steeds wat er gebeurt op wereldniveau. Of er nou spanningen zijn op het Koreaanse schiereiland of spanningen in het Midden-Oosten. Waar ook, we zijn ook overal aan verbonden. We hebben lidmaatschappen van verschillende dingen. Niet alleen van de United Nations, maar ook van verschillende andere organisaties op wereldniveau. Dus je moet, het is een gebod dat je die internationale politiek met al die verschuivingen moet volgen. Ja. En daartoe steeds je positie eigenlijk evalueren en herevalueren. Ja, ja. En natuurlijk doet Suriname dat. Dat doen we. Daarvoor is het ministerie van Buitenlandse Zaken uitgericht. We zijn vaker in conclaaf met elkaar om te praten. Hoe beweegt dit zich en wat is daarvan te verwachten? We volgen de nieuwsberichten natuurlijk. En Suriname positioneert zich steeds. De president kwam. Ik gaf daarnet aan in mijn inleiding dat het een historisch moment is. Het is
iets waarbij dat nog nooit eerder is gebeurd. Voor heel Zuid-Amerika niet, laat staan voor Suriname niet. Het is zeker iets om niet zo lichtelijk mee om te gaan. Maar ik kan me voorstellen dat het een hele voorbereiding zal zijn om zo'n staatsman te mogen ontvangen, heren. Absoluut. Hoe lopen elk van jullie, vanuit jullie eigen invalshoeken, lopen de voorbereidingen tot nu toe? Want 19 juni staat voor de deur. Misschien kan ik daarop alvast aangeven. Het is een... Het zal niet alleen een heugelijk feit zijn natuurlijk, maar net wat u zei eerder, een historisch moment, een gebeurtenis die wij dus nog niet eerder hebben meegemaakt. Het is voor het eerst dat de president van India naar Suriname komt en dat zal natuurlijk niet onopgemerkt mogen voorbij gaan. De voorbereidingen om de president en de first lady van India te mogen ontvangen, die zijn dus in volle gang. Betrokken zijn allemaal natuurlijk, dan heb ik het vanuit de airport bekeken, de airport, airport management, is logisch natuurlijk, want daar komt de kist aan die de president naar Suriname brengt. Betrokken zijn natuurlijk alle diensten van Directoraat Nationale Veiligheid, militairen, MP, de politie, protocol van Buitenlandse Zaken en van de president. Er zijn in ieder geval nagenoeg de meeste mensen die iets te maken zouden moeten hebben ermee, zijn betrokken en hebben een stukje verantwoordelijkheid. Er is een commissie ingesteld op topniveau onder leiding van de minister van Buitenlandse Zaken, waarin diverse adviseurs van de president participeren. De heer Ramon Abraham zit erin, de heer Granum zit erin en een aantal andere adviseurs natuurlijk die allemaal hun verantwoordelijkheid hebben. Wat gaat om en bij gebeuren natuurlijk? De president komt naar Suriname en de first lady met de first lady. Dus op de airport zijn we heel hard bezig natuurlijk om alle voorbereidingen te treffen. Ervoor zorg te dragen dat op een juiste manier hij met zijn vliegtuig naar Suriname binnenkomt. En natuurlijk zal een hele nauwe samenwerking die al is natuurlijk moeten zijn om de kist te doen landen op de airport. De airport samen natuurlijk met dienst luchtvaartdienst, onder leiding van de heer Baren, zullen wij natuurlijk daar verantwoordelijkheid voor hebben. Hij gaat landen, het vliegtuig landt. En u zegt hij gaat landen. Ik stel me zo voor de mensen die nu kijken als een president ons land bezoekt. Ja. Komt hij met zijn eigen kist? Hij komt met zijn eigen kist. Okay. Hij komt met een kist van Air India. Misschien kan ik even aangeven dat er plusminus een maand terug twee groepen vanuit India namens de president van India naar Suriname zijn afgereisd. Advance party. Advance group en yeah. Een team van Air India zelf om alles met een ieder te bespreken. Alles is natuurlijk goed gecontroleerd vanaf de komst, zoals we dat zullen ervaren, tot ook het vertrekken van de president en de first lady vanuit Suriname. Waar zal het vliegtuig getaxied worden, geparkeerd worden, zoals we dat zouden zeggen. Hoe zal de beveiliging van zijn vliegtuig plaatsvinden? Wie zullen allemaal daarbij betrokken zijn? Hoe zal de rode loper natuurlijk worden uitgezet? Want het gaat niet alleen om de president van India die daar op de airport zal zijn. Onze president, de heer Desiree Delano Bouterse, is natuurlijk ook erbij. En de first lady, onze first lady, om dus de hoge gasten te ontvangen. Het gaat niet alleen om, natuurlijk gaat de spotlight zijn op de president van India en de first lady. Maar ik heb begrepen dat hij komt met een heleboel personen uit India die erbij zullen zijn. Dus het gaat een drukte zijn natuurlijk, want wij zijn natuurlijk ook bezig voor onszelf te screenen en na te gaan hoe we alles gaan invullen en managen. En daar zijn we helemaal al uitgekomen. We hebben reeds twee generalen mogen houden, waarbij dus één was een presentatie aan de totale commissie. En ieder die erbij natuurlijk hoort, alle puntjes op de i's hebben we al kunnen leggen. 17e van de maand, 17 juni, gaat de totale commissie richting de airport om dus voor hun natuurlijk de zekerheid dat alles reeds in... niet meer in volle gang, maar dat het reeds gerealiseerd is. En de garantie bestaat dat natuurlijk niks mis mag lopen. Ja. Daarvoor hebben we natuurlijk een heleboel mensen natuurlijk die dus ook extra getraind zijn om het zo aan te geven. En we houden natuurlijk rekening dat de mensen natuurlijk op de been moeten zijn die dag om de organisatie
die op topniveau is uitgezet, dat ook te volvoeren. Ja. Als econoom zeg ik, het is ook from economic point of view erg belangrijk dat een land met enorme groeipotenties, dat die ook economische banden met Suriname willen aantrekken. Er zijn in de pers een paar zaken verschenen, maar er is veel meer dat ze kunnen aanbieden. De vraag is natuurlijk, we moeten wel eensgezind die sectoren aangeven en onze ondernemers de nodige ondersteuning en garanties te hebben. En ze zijn daartoe bereid. Dus je hebt een belangrijke handelspartner in de wereld, waar de wereld mee rekening gaat houden. Nobody listens to Suriname, or to Guyana, or to St. Lucia. But they do listen when you have a mighty friend. Toch? Wanneer je je bindt met een sterk land of in een sterk groep gaat zitten, toch, daarom is er een CARICOM, want niemand gaat, heeft tijd om te gaan praten met Sint Vincent of Suriname. Maar in CARICOM is een collectief, kan je wel een vuist maken. Ja, ja. Japan praat wel met CARICOM, China en andere landen, maar niet, ze hebben geen tijd om met al die kleine landen. Dus het is een powerplay ook. Alleen moeten we nu scherper zijn, we moeten zijn als vroeger. Om een voorbeeld te geven, is een anekdote ook, maar is echt. India heeft staal uitgevonden, eerste land, maar daar gingen ze grendels maken voor de Romeinen en de Grieken. Die Engelsen komen, ze zien die staal en ze maken kanonnen van en schieten de hele macht daar weg. Toch? Dus dat soort domme dingen moeten we niet meer doen. En dat zie je in de computertechnologie, dat de Indiërs goede grip op hebben en de leading country zijn in bepaalde sectoren van de computerindustrie. Dus kortom, de wereld zal zeker wel rekening mee houden dat wij een sterke vriend hebben naast ons, die technologisch achter ons staat. Het gaat vooral om human resources, niet zozeer kapitaal. Dus dat is een ongeschreven en onzichtbare boodschap, maar is voor de komende generaties. Ja, ja. We moeten alleen zorgen dat die culturele eenheid, ondanks de culturele verscheidenheid, blijft. En dat we juist als een verrijking moeten zien dat iedereen zijn eigen culturele identiteit bevordert. Of het nou Alkaners zijn, of Saramakaners, of Hindustaners, of moslimgeloof. Of van de Indianen, we moeten ons hoofdbuigen en respect daarvoor hebben. Ja. En niet zien als een gevaar voor je eigen cultuur. Het is deze samenwerking die op Surinaams grondgebied mogelijk is, binnen Marowijn en quarantaine, waar de wereld met grote ogen naar kijkt. Want in andere delen van de wereld, we kennen de stammenoorlogen, we kennen de godsdienstoorlogen, noem maar op, lukt dat niet. Goed. Ja. Dus dat is een stukje onzichtbare rijkdom. Ik denk dat de banden aantrekken met India een wijs besluit is. Voor u als Surinamer van Hindustaanse komaf, wat zegt dat u dat dus zo'n president een staatsbezoek aan ons land brengt? Nou, kijk, ik denk dat het van bijzondere historische waarde is ook. Ik denk de laatste keer, ik denk de eerste keer dat een president van India hier komt. En de plaats van India in het geheel, in die geopolitieke setting, is duidelijk. We zijn natuurlijk snelst groeiende economie. Maar in de ontwikkelingswereld, we zijn ook een part, zijn ook een deel van BRICS. Dus het is een gigant aan de ene kant. Voor de nazaten, denk ik, is het van emotionele waarde. En die emotionele waarde heeft ook te maken, ook in het kader van immigratie, dat onlangs, de immigratieviering die onlangs geweest is, ja, dat de oude banden met het oud vaderland, zeker wat de mensen wat emotioneel beweegt.
We hebben gezien dat je wel contact hebt via media. Zeg het Bollywood, no? En al die mediazaken. Er zijn weinigen ook die teruggegaan zijn om te kijken wat in India allemaal, waar hun voorouders vandaan kwamen. Maar het doet natuurlijk, het heeft iets anders. Kijk, in Suriname hebben we onze eigen gemeenschap, onze eigen natie opgebouwd. We evolueren als natie, zeg ik altijd ook nog. Maar cultuur, zeg ik ook, is onze identiteit. Onze diversiteit is onze identiteit. Onze identiteit is een culturele identiteit. Aangezien dat zo is, kun je verwachten dat een cultureel India, dat nog parallellen heeft met wat wij hier hebben, zeker aanspreekt. Dus de culturele realiteit is er wel daar. Want de mensen vragen zich af, waarom wordt er überhaupt zoveel geld vrijgemaakt voor de komst van een president? Ja, ja. Nou, het is... Er zijn veel aspecten daaraan verbonden natuurlijk. Maar we moeten realiseren dat elke US-dollar die je steekt in deze relatie, je 100 maal terug verdient. Als we dat realiseren, dan denk ik niet dat het een moeilijk verhaal is. Maar in het vooruitzicht houdende, dat wat je investeert je 100 malen terugkrijgt, denk ik niet dat één Surinamer zegt, nee, doe het niet. Is hij uitgenodigd of komt hij gewoon uit eigen interesse of is er misschien een combinatie van die twee? Ja. Nou, als ik terug kan grijpen, begin van deze periode had de president expliciet gevraagd, aan mijn persoon in dit geval, van we moeten met India de banden versterken. We hadden wel wat projecten lopen, u weet de ITEC-programma's voor de beurzen die zijn er. Ik ben dus tot nu toe dus 3 keer geweest naar India en 3 keer gesproken uitvoerig met de prime minister Narendra Modi. Daarbij moet ik zeggen dat de prime minister bijzonder veel interesse had. Ook in bauxiet. Ook in traditionele geneeswijze, wat ze nou Ayurveda noemen. Ook in performance excellence systemen, excellente systemen voor IT. Ook met heel cultureel spirituele zaken als de Kumbh Mela, waar hij zegt van wanneer gaan de Surinamers en de diaspora vandaar om de Kumbh Mela nou mee te maken. Hij wil een roadshow hebben. Kortom, de prime minister in zijn functie heeft zoveel verwachtingen van Suriname geuit tijdens die drie meetings. En we hebben de roadshow toen voorbereid. We hebben op de FFF een raamovereenkomst nu. Je zou kunnen zeggen haast af, maar we gaan er voorbereiden naartoe. Dat loopt ook. Maar de FDI's die binnenkomen, mensen die medicijnen willen maken. Vanaf het moment dat we in contact zijn gekomen, 2016 was de eerste keer, dacht ik, zijn er een influx van een heleboel investeerders die hier naartoe komen. In medicijnen, in pompgemalen, wat ik net afga, een heleboel andere business. Ja. Wat ik dus wil aangeven is, aan de ene kant zijn er verwachtingen vanuit India. Dan moet je dat als land niet lichtelijk opvatten. Mm. Er kan niet... Men heeft de strategische positie van Suriname in de regio gezien. Aansluiting Caribisch gebied, aansluiting Zuid-Amerika. En niet zomaar zegt Narendra Modi, nou, ik wil voor Ayurveda, wil ik dat Suriname een hub moet zijn voor de hele regio daar. Hij zegt dat niet zomaar. De mannen zijn heel goed geïnformeerd over de positionering van Suriname in de regio. Ja. Ze weten, ze hebben diaspora hier. Ze weten, we hebben een tropisch gebied waar je alle traditionele medicijnen kon vinden. En ik mag u dit zeggen, de president had een persoonlijke interesse in onze traditionele medicijnen ontwikkelen. En inheems, tribaal. En ik heb het in de pres toen gezegd, de president, van kunnen wij niet met India praten? Misschien kunt u wat specifieker zijn. Wat hebben wij al reeds van India gehad? Mm-hmm. Concreet, dus even dat stuk. Misschien heb je het wel gezegd, maar ik wil dat ze toch even... Als je misschien... Dus kijk, bij de... het gaat om de betrokkenheid. Hè? Hoe betrokken zijn de mensen? We kunnen vorig jaar nog herinneren, februari was de ramp in het binnenland. Wateroverlast. Oh ja, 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 ja. En daar heeft India 150.000 US direct beschikbaar gesteld. Dat was het eerste land dat direct reageerde. En dat was cash. Als het ware direct zeggen van... 150.000 US dollar. Direct, ja, zeggen van ook betrokken. Maar ze hebben ook in het project met de First Lady ook
30.000 schooltassen toen. Qua zorgwekkendheid, het is absoluut allebei één gebruiker alleen. Het is zorgwekkend omdat het gebruik van drugs kan resulteren in misbruik en uiteindelijk verslaving. Waarom ook kunnen zeggen dat er sprake is van een zorgelijke situatie, is doordat we zien dat de jeugd steeds op een jongere leeftijd, dus eerder begint met het experimenteren. Dat wil zeggen, eerste keer proef. Ja? Ze beginnen heel jong, 10 jaar, 11 jaar, 12 jaar. Er zullen ook zeker gevallen zijn van daaronder. En als de jeugd heel vroeg begint met het experimenteren, ja, is de kans groot dat het gebruik, regelmatig gebruik, zal toenemen. Dus bij meerdere personen zal zijn. En als veel personen regelmatig gebruiken, is de kans groot dat we een groter deel gaan hebben die dan misbruikt. Dus het gebruik waarbij de persoon als het ware gebruikt om zichzelf beter te voelen, ja, om stress te vergeten, om meer energie te hebben, om beter te kunnen slapen, om minder angstig te zijn, om problemen als het ware te verlichten. Dus zo'n persoon heeft dan in drugs een hulp gevonden, als het ware. Alledaagse stress, als deze jongeren door een groep worden aangetrokken waar ze zich geaccepteerd voelen, dan kunnen ze dan de verkeerde gedragspatronen van hun overnemen. En dan gaan ze merken dat spul een beetje anders laat voelen. Ja, een beetje plezier of een beetje verdoving geeft. En dan gaan ze daarin als het ware een vlucht zoeken. Hè. Daarin gaan ze hulp vinden van hun stress, want ze begrijpen niet wat depressie is. Een kind weet niet wat een depressie is, die weet echt niet wat er allemaal gebeurt. Ja, want zelfs volwassenen weten niet. En drugs zijn stoffen die in onze hersenen werken. Hun werking oefenen ze uit in de hersenen. En ze zorgen ervoor dat de hersenen anders beginnen te werken. Meer energie hebben, voelen, de omgeving anders ervaren. En als het ware ook zichzelf beter voelen. Het is een ruim begrip hoor, dus u heeft stimulerende middelen, u heeft verdovende middelen, u heeft bewustzijnsveranderende middelen, hallucinogene middelen die ons laten hallucineren. Dus kortom gezegd, er zijn stoffen die het functioneren van de hersenen veranderen, waarbij de persoon het gebruikt niet op basis van een medische indicatie. Zoals als iemand pijn heeft, dan geven we paracetamol. Ja, dat is dan bedoeld door de dokter voorgeschreven met de bedoeling om een bepaalde ziektebeeld te helpen genezen bijvoorbeeld. Maar drugs wordt zelf door een persoon gekozen, uitgekozen, laten we een beetje ruw zeggen. Mm-hmm. En die gaat het gebruiken omdat hij gehoord heeft dat het een bepaalde effect geeft en dat het lekker is, et cetera. En uiteindelijk gaat hij gebruiken zonder dat er een reden is om te gaan gebruiken. Het wordt wel een probleem als de persoon, als u gevoelig bent, als uw hersenen gevoelig zijn, om in kleine stapjes, maar duurzame stapjes, dus stapjes die werkelijk niet makkelijk terug te draaien zijn, gaan de hersenen zich aanpassen en uiteindelijk wordt het een onmisbare spul. Omdat je het moet hebben. Ja, om zich beter. En als het moment daar aanbreekt dat je dat spul moet hebben, dan beginnen we in een beetje een gevarenzone te geraken. Ja, dus dat betekent dat de persoon zich beter gaat voelen onder normale omstandigheden waarbij er geen behoefte zou moeten zijn. Dus de persoon gaat zich pas goed voelen waar niemand in feite onder normale omstandigheden bier zou moeten drinken. Dus er is geen reden om te drinken en de persoon moet drinken. Dat betekent dat het een functie heeft gekregen. Waar ik me heel veel zorgen over maak is dat cannabis gebruikt, dus marijuana. In feite praten de jongeren niet over marijuana, ze praten over hash of jamin. Omdat deze twee soorten meer THC, dat werkzame stof. Hè? Dus marijuana heeft een THC, is dat stof in marijuana die dan in onze hersenen dat invloedt. Dat laten we zo effectief. Dat effect, ja. Dus wat we zien is dat de jongeren steeds meer kiezen voor hash of jamin, omdat er veel THC in zit. De dealers die zijn dichter bij de gebruikers. En het is voor hun een way of living. Dus er is ook een soort handel in. Men leeft ook van de winst ervan. Dus
En er is een grote vraag, omdat, laat me zo zeggen, de perceptie van dat het schadelijk is, minder is geworden. Men ziet het niet meer zo als een schadelijk middel. Dus men is makkelijk geneigd om te experimenteren. Dus er is een grotere vraag. Er zijn verschillende symptomen, verschijnselen waarvan het vermoeden kan bestaan dat iemand drugs gebruikt. Bijvoorbeeld het vertonen van een agressief gedrag. Persoon slaapt veel, persoon eet veel. Persoon vraagt constant naar geld of de persoon heeft rode ogen. Ik zeg het wel voorzichtig, rode ogen, want sommige mensen hebben rode ogen van natuur. Dat hoeft niet zo te zijn, maar dat kan een indicatie zijn. Als je ziet dat die persoon rode ogen heeft, in ons vakjargon zouden we zeggen bloeddoorlopende ogen. Maar rode ogen, slaap veel, vertonen agressief gedrag. En je kent ook die verschijnselen. Heb je een gulden voor me, heb je een dollar voor me, noem maar op. Dus dat kan ook een indicatie zijn dat die persoon drugs gebruikt of verslaafd is aan drugs. Het NAR, het belangrijkste document is het Nationaal Drugsmasterplan. En dat is meestal een plan dat voor 5 jaar wordt vastgesteld door de regering. En eigenlijk is het belangrijkste doel van de Nationale Antidrugsraad het streven naar een drugvrije samenleving. Een samenleving waar zeg maar, het gebruik van drugs tot een, ja, op een zo laag mogelijk niveau ligt. Ja, en dan zijn we dan zo zoetjes aangekomen aan het einde van deze aflevering van Opinie. Ik hoop dat u wat hebt mogen meenemen. Algemene kennis is natuurlijk altijd prima. En in geval u het is, kijk, refreshment is altijd leuk. Natuurlijk, al hebt u het aangezien, dan is een refreshment altijd leuk. Maar mocht u het nu hebben gezien, zeg ik altijd, dan hebt u nou alle markante momenten aan elkaar geregen van al onze afgelopen 10 afleveringen van Opinie. Rest mij u een hele fijne kijkavond verder toe te wensen. Vergeet u nu dat wij de volgende week maandag weer met een gloednieuwe aflevering van Opinie zijn. Mocht u dit ook hebben gemist, gaat u dan rustig ook weer hoor, naar onze YouTube-channel van het Nationaal Informatie Instituut. En dan zoekt u dus ook deze compilatieaflevering en dan kunt u ook rustig er doorheen fietsen. Maar zo niet, checkt u gewoon rustig op de woensdag. Herhalen we hem 9 uur en de vrijdag 9 uur. Ik ben Ryan de Gama. Goedenavond. Opinie.